In Den Bosch kwamen boeren bijeenwaard voor een zogenaamde demo-day van Fieldlab. Het doel van Fieldlab is om te gerren met agrarische ondernemers op allerlei vraagstukken die te maken hebben met waterkwaliteit, met biodiversiteit, met het landschap vanzelf, maar ook met voer en met circulariteit, om daar projecten op te ontwikkelen, om ze verder te helpen naar de nieuwe eerste van de toekomst. De boeren konden mijnwaar in Peteer over de projecten van Fieldlab. Ik wou er een gebiedsofferte tekenen, troch de gemeentes Noord-Friesland en Dantemediel, de Noordelijke Friese Waarden, Agrarisch Collectief Waterhanen en de provincie. De gebiedsofferte dat is een aanbod van de agrarische ondernemers in een gebied om een product te leveren wat van belang is voor de maatschappij. Na deze geerkomsten ging de groep naar het boerenbedrijf van Geert Broersma. Die zien het als praktijklocatie. Dit veld waar we nu in staan, dat over een proef met bokashi-bemesting. En dat is nu voor het 5e jaar dat we dit doen. En je hebben dus een strook, daar bemesten we niks op. En dan hebben we een strook, daar bemesten we alleen met druw doen. Gewoon uit de putwei. En we hebben hier dan een ekker op die kant. En daar doen we dus alleen een bokashi op. En bokashi dat is een fermenteerde organische stof. Dus dat is een mengsel van strieën met sleerhekkelspecie hier we erin. En dan doen we de stront bij in. En dan komen er bacteriën bij in. En dan laten we dat, zeg maar een week of 8, laten we dat luchtdicht. Sluiten we dat aan. En dat is een zuurstofloos proces. En dan denken we dat er bacteriën in die stront zitten die uiteindelijk die bodem voeden. Geert zucht wel verschil op het land. Ja, in de praktijk, als je over die voor u, dan de strook waar niks op komt, dat lijkt het ook vrij redelijk. Die brengt ik minder op. En de druwdongstrook, die brengt wel redelijk, die brengt een beetje meer op dan de nulstrook. Maar daar komt nogal wat redderzuring, de porbladden. Of handjeriezen, er zijn verschillende namen voor dezelfde plant. Maar dat zei dus wel iets over de bemesting van die strook, dat er dus duidelijk verhoring is en dat er nou meer porbladden in komen. Verleden jaar vooral, toen voel me de bokashi-strook heel bot op, dat dat heel mooi fris jong product weer. En dat er ook meer gas hier. En dan denk ik, ja, daar verhoort wel wat. Ik kom hier, ik zie van alles, ik zie dingen verhoren en dat vind ik wel heel nieuwsgierig.